Pujupta Ituwaki, een Wayana inheemse jongedame uit Kaumhakan, is op voordrag van de Vereniging van Inheemse Dorpshoofden in Suriname, FITS, geselecteerd voor een stageperiode bij het kantoor van de Hoge Commissaris voor Mensenrechten, OHCHR, van de Verenigde Naties. Dit kantoor biedt jaarlijks stageplekken aan inheemse personen die zich inzetten voor de rechten en belangen van inheemse volken. De stage duurt 4 tot 5 weken en valt samen met de jaarlijkse vergadering van de VN-expertgroep inzake de rechten van inheemse volken. 10 stagiaires uit alle werelddelen krijgen intensieve trainingen in diverse aspecten van mensenrechten en inheemse rechten. De training richt zich onder andere op het recht van zelfbeschikking, grondenrechten, free, prior en informed consent en traditionele kennis. De stage wordt bekostigd door het OHCHR-kantoor in Genève, Zwitserland, met de stagezaal Fujupta Itowaki. Haar inzicht en ervaring in mensenrechten in het algemeen en inheemse rechten in het bijzonder versterken.